Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze met ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Mooi de bus. Als Pier en Marieke uit zwemles komen, begint het in een hut te regenen dat ze gauw een bushokje invliegen om even te schooien. Nou, wij kunnen de zwemklim over onloeken. Dan kunnen we er terug. Ja, Amahula. Ik was hier leven rond het ophoud. Het wordt vanzelfs een keer weer droeg. Hé, maar Sjen, wat deelheid. Wat is dat? Een strippenkaart voor de bus? Kun je er al stempelen? Nee, het is een nijen. Eén had hem je pronkelijk lezen laten, denk ik. Je kist nog mij in de bus. Hé, idee. Kunnen we mooi met de bus naar huis, als het zo rein bloedt? Bij de bus? Hoe dan? We gaan nou toch die strippenkaart? Nou, bij u op een hoek is soms ook een bushalte. Stappen we derde weer uit. Ja, dat is ik zo. En wanneer komt die bus? Weet ik net. Joggen we wel. Pier en Marieke hoeven net zo lang te wachten. Al gauw bleef er een grote bus staan bij de halte. Ze pakken de zwemtassen en ze stappen in. Marieke jouwt de strippenkaart door. De chauffeur wil weten hoeveel hokjes er aanstempel je mat. Marieke loekt onder de schouders. Maar Pier docht een gokje. 2? Voor u elk 2. Hey, Marieke. Oh. Achterin is nog wel plak. Kom mee. Hé, leuk hè? Oh, we rieden al. Hé, nou wel opletten wat we eruit maken. Het is maar een liedseintje. Zo, daar haast het parkje al. En dan gaan we daaromheen en dan ben we er al haast. Ja, spannend. Ja, daar rond het eind van de stritten. Daar haast dus bushokje al. Daar maken we eruit. Oké. Hey, er zit geen in te wachten met die halte. Nee, en er is echt geen die eruit mat. Behalve Pier en Marieke dan. Maar die weten net dat ze dan eerst op een knopje drukken moest. Ons weet de chauffeur net dat er stopje mat. Hé, hoe kan dat nou? Harry trouw. Stom. Hij maakt stopje. Ik zit zo wat zien in de chauffeur dat wij eruit matten. Ik ging erheen. Wollen die band achter in de bus even rustig zitten blijven? Onder het rijden, net terug de bus rennen AEB en graag een beetje stil daar. Wat een dombo. Hoe kunnen we nou weten litten dat we eruit willen? Ah, we stappen er gewoon bij de volgende halte uit. Dan maar een eindje rennen. Maar er komt voorlopig geen volgende halte. De bus is de laatste hoezen al voorbij. Ze draaien nou de autodiek op, de chauffeur jouwt gas en daar gaat het heen. Op naar het volgende stadje. Nee, hoe mat het nou? Waar gaan we helemaal heen? Waar is die strippenkaart? Zitten er nog genoeg hokjes op? Jawel, hè? Nou, dan nemen we gewoon de bus weer om haast. Ja, toch was het makkelijk praten. Misschien is er wel net eens een bus weer waarom. Vanzelfs is er een bus waarom. Dat is altijd zo. Kist hinnen en kist waarom. De zou er nooit in met de bus gaan, ommers. Nou, ik hoop het. Ik weet het wel zeker. Dus mij die zal echt wel gereisd worden. We zijn nog lang thuis geweest als we trouwen weer. Ze zullen wel begrijpen dat wij schoolje van de Rijn. Zo lang? En het rijdt niet eens meer. Nou, ik kan het net helpen. Het is de schuld van de chauffeur. 5 minuten later riet de bus de autodiek alweer aan. Ze komen nou in het stadje dat Pier en Marieke beide wel eens west hebben, maar geen een van beiden weet je de waai. De bus houdt stil bij het station. Haast elke niet stapt uit. Er staan hier meer bussen te wachten. Nou, eruit. En de orenbus zie je. Kom mee. Maar hoe weten we nou welke bus als we gaan maken? Het zit erop. En oors vreeg je wij het wel. Hé, Pier. Als wat daar uit het station komt. Is dat net die oude garage, man? Dat wij de badkoek van kregen, hè? De oude Vries? Ja. Ja. Ja, is gelijk. Dat is hem. Zullen wij die vreegje wet bewijzen, matten? Ja, kom mee. Meneer de Vries. Ah, jongens. Jim je Rick. Wat hier we praten. Ik ben geen meneer, hè? Je hebt zo'n douwe, zei ze.
Ja, we zijn wel in een grote stad, maar het blijft gewoon douwen, hier. Wat woon je mij vragen? Ja, wij ben hier met de bus en... Oh, heel naar met de bus hierheen. Je, mij en beiden. Ja, en nou moeten we weer waarom. Weet jou ik hokke bus wij gaan matten? Nee, dat spijt me. Van bussen heb ik geen verstaan. Ik kom nooit in een bus. Een garageman in een bus, dat bestaat net nou. Zo daar staat mijn wijntje. Wijntje? Mijn auto. Mijn sliede. Mijn trouwe makker. Mijn grote leefde. Of hoe is dat maar nemen worst. Je wil nou op huis aan? Maar dan kan je ook wel met mij maar rijden. Of ga je liever met de bus? Zeg het maar. Nou, als we mij rijden kunnen, dan heel graag. Stap maar in. Taxi de Vries. Ik zet je hem voor de deur aan. Oh, fijn! Maar, als ik vraag je mij, wat ga je mij eens dienen in de stad? Ga je hem nou wat leuks, jongen? Nee, net zo volle. Alleen, Bussen? ja, en een vlierenfluiter. Oh ja, en een oelewapper. Oh. En net een pierenwaaier? Want die hast je dus ook wel. Nee. En maar wel een lanterfanter.